mijn carrière heb ik gekozen om wetenschap te doen. En dat is niet zomaar gebeurd. Ik heb meer motivatie gekregen om Spaans te leren en misschien nog 2 andere talen. Ik denk, ik wil ook net als hem worden. Everything about CO2. I learned about the beef over poultry and milk. We learned about the carbon footprint. We learned about different foods, different animals, how much carbon footprint they take up, and it was very interesting. There you go, community engagement and citizen participation, right? I would want for you guys to think about an issue that you would want to talk to OLS about, right? This was very informative because one, I always loved eating fish but never really knew the depths of what I was doing and the science behind the fish I was eating, and didn't know I was secretly eating baby fish. But yeah, now I know. So it was very fun and informative. Mijn naam is Roxanne Francisca en ik ben bioloog bij Stinava Bonaire. Wat is het grootste probleem? Waarom is onze waterkwaliteit slecht? En waar denk je dat het het slechtst is? En hoe gaan we het oplossen? Dus jullie mogen ook op het internet zoeken. Jullie mogen alles googlen wat je wilt. Vroeger nog heel theoretisch waren, maar dat nu wij eindelijk foto's van kunnen maken met de nieuwe technologie die we hebben. Nou, sterrenkundigen maken dus gebruik van telescopen zoals jullie hier. En niet die kleine telescoop die mensen zien gebruiken. Heel veel data science, dus een sterrenkundige zit heel vaak achter een computer en niet achter een telescoop.